En wie ging de optocht? Ja, goed. Heb je nog warm gehad? Ja. En wat moet je nu doen? Kijken naar het zitten. Hoef je zelf niet te zitten? Nee. En dik worsten kunnen gaan? Ja. Heb ze gewoon nog op, hè? Ja. Vond ze toch leuk? Ja. Wat vond ze het leukste in de optocht? Weet ik niet. Nee. En dik? Het défilé vond ik wel het leukste. Ja. Vond ze de optocht niet te lang? Nee, niet heel lang. Nee. En heb je ook veel dorst gehad, jongenwegens? Nee, veel met. Hij is veel drinkpauzes, dus het ging wel. Had je ook veel geoefend voordat je hiermee deed? Ja, En wieveel heb je geoefend? dat weet ik echt niet. Ja, bijna elke donderdag wel. Of dinsdag. Ja, wel veel. En alle borst al eens hier op een oorles geweest? Nee.